Concours Venray in nieuwe stijl. Extreem koude dag vandaag. Het is vandaag 11 maart, dit is het PLMA-journaal. Motorcrossclub MSV uit Overloon houdt aankomend weekend de eerste nationale wedstrijd van dit seizoen op circuit Duivenbos in Overloon. MSV Overloon zet dit jaar 2 nationale wedstrijden op touw. Tijdens deze eerste wedstrijd wordt er in de interklasse gestreden voor punten die meetellen voor het Nederlands kampioenschap. Tevens is deze wedstrijd een selectiewedstrijd voor het Europees kampioenschap in 2013. Jeremy de Vink, Guido de Bruin en Mark van Dijk uit de gemeente Venray doen mee in verschillende klasses met de wedstrijd. Het jaarlijkse solistenconcours van de Federatie van Muziekgezelschappen in de gemeente Venray vond afgelopen weekend plaats in de aula van het Raailand College. De opzet ervan is in de laatste jaren veranderd van concours naar een informeler festival. In totaal waren er, verspreid over 2 dagen, 140 optredens tijdens het Solisten- en Ensemblefestival, zoals het FMV-concours in de nieuwe opzet nu heet. Ja, ze hebben het hele festival, of het hele concours, wat het voorheen was, een beetje uit de formele sfeer willen trekken. Door het ook een hele nieuwe opzet te geven. En volgens mij is dat wel een succes gebleken, gisteren en vandaag. Op zaterdagavond waren de optredens van de slagwerkers, met daaronder ook enkele duo's, waarbij het gebruik van instrumenten zoals hier de marimba opvalt. Er komen al wat meer ensembles, duo's en kwartetten. Ik hoop dat ook nog in de blazers te hebben morgen. Maar vooral wat we de boventoon op dit moment aangeeft is het melodisch slagwerk. Dat is, ja, daar moet ik toch even aanhalen. Wat zijn we daar goed in het worden. Ja. Er zijn nog een paar wijzigingen doorgevoerd om het festival aantrekkelijker en wat losser te maken. Zo stelt de jury zich voor de optredens voor aan de deelnemers. Ja, dat is wel heel anders, want normaal is die afstand tussen het podium en mij en de solisten dus aan mij wel heel groot en heel afstandelijk. En nu komt dat in één keer heel dichtbij voor de kinderen en dat is wel heel anders. Dan zijn ze niet meer zo zenuwachtig? Nou, dat betwijfel ik. Volgens mij vermindert dat niet de zenuwen, maar het geeft toch denk ik wel een ander gevoel. Ben je zenuwachtig geweest? Ja, een beetje. Je hebt van tevoren kennis kunnen maken met de jury. Ja, dat is waar. Dat was een aardige man. Ja. Maar het belangrijkste is toch het gevoel van vertrouwd raken met jury en publiek. Voor de muzikanten is het gewoon een leuke ervaring dat ze eens voor publiek leren spelen. Dat is gewoon als solist of als in dit geval duo of trio. Dat ze spelen voor andere mensen. En dat ze merken dat dat eigenlijk helemaal niet zo spannend hoeft te zijn als dat sommigen dat vinden en denken dat ze dat zelf misschien vinden. Maar vooral dat ze dus met plezier op dat podium staan en dat ze lekker muziek gaan maken. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Waar let u nou op als jury? Nou, in feite beoordeel ik alle muzikale parameters die normaal van toepassing zijn. En dat is niet anders dan bij andere concoursen. Dus dat zijn gewoon muzikale elementen die gewoon bij het musiceren horen. En daar geef ik cijfers voor. Voor de slagwerkers was er uiteraard een andere jury. Maar ook de deelnemers zelf waren over het algemeen vrij kritisch over hun eigen optredens. Hoe ging het? Maar het ging zo goed. Sommige dingen ging fout, maar ja, heb je altijd wel eens. Hoe schat je je kansen in? Ja, gewoon normaal. Ik hoop in de 80 punten. Hoe ging het bij jou? Niet zo heel goed. Waarom niet? Wat ging er fout aan? Ja, meerdere dingen. Dus je was niet tevreden over jezelf? Nee, ik heb hem wel eens beter gekund. En dan helpt er dus maar één ding. Blijven oefenen en blijven spelen voor publiek. Lieke Steins van basisschool De Hommel uit Venray is door naar de provinciale finale van de nationale voorleeswedstrijd.
Afgelopen zaterdag was de Baarsdonk het toneel van de regionale finale. Aan deze finale deden voorleeskampioenen uit Bergen, Gennep, Horst aan de Maas en Venray mee. Samen met 2 anderen is Lieke gekozen als beste. De jury beoordeelde de kandidaten op belangrijke aspecten als stemgebruik, voorleestempo en contact met het publiek. De provinciale finale is op maandag 15 april in de Oranjerie in Roermond. De landelijke finale zal op woensdag 29 mei plaatsvinden in Muziekcentrum Vredenburg in Utrecht. Dat is de allerwaardigste nonsens die ik ooit heeft gehoord. Waarom vind je dat? Vroeg Sophie. Vraagt jij waarom? Vroeg de GPR en zwaaide de enorme fles in het rond alsof hij het orkest stond te dirigeren. Vorige week zaten de terrasjes nog vol en leek de lente erg dichtbij met temperaturen rond de 16 graden. Maar vandaag leek het ineens weer heel ver weg. Want met de sneeuw en de temperaturen beneden het vriespunt is het een groot verschil met een week geleden. Dit is te verklaren door de luchtdruksystemen. Vorige week hadden we een zuidoost tot zuidelijke stroming rechtstreeks vanuit Zuid-Europa waar veel zacht weer aanwezig was. En ging hier de temperatuur oplopen. Vorige week woensdag werd het hier nog bijna 18 graden. Verder naar het zuiden nog wat hoger. En nu zitten we met een arctische lucht, dat wil zeggen dat de stroming rechtstreeks uit het noorden komt. En dan is de temperatuur natuurlijk flink in dalende lijn gegaan. Vandaag krijgen we zeer waarschijnlijk een ijsdag. En dat is zo laat in maart nog nooit gebeurd. Ik heb wel eens ooit in maart ijsdagen gehad, maar dat was de eerste dagen zoals in 2005. Maar vooral in 1987. Toen was het overdag ook nog ruim beneden het vriespunt. En als dat vandaag gebeurt, dan hebben we dus een extreme dag. De temperaturen zijn net onder het vriespunt, maar door de koude en droge lucht is de gevoelstemperatuur wel rond de -8 tot -10 graden Celsius. Bert verwacht dat deze extreme weersomstandigheden nog even aanhouden. Ik denk dat de hele week de temperaturen ruim beneden normaal zijn, maar later gaan de scherpe kantjes er wel wat vanaf. En ik denk dat we met het volgende weekend, maar dan wordt het weer wisselvalliger en neemt de regenkansen toe. En gaat de temperatuur wel wat in stijgende lijn, maar we zitten nog altijd ruim beneden normaal. Hadden we vorige week eigenlijk dan prachtig lenteweer, maar nu laat de lente nog wel eventjes op zich wachten. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Zoals weerman Bert Vloed al heeft gezegd, het blijft koud. Aankomende nacht vallen er sneeuwbuien vanuit het zuiden. Het wordt wit en glad bij temperaturen beneden het vriespunt. Morgen overdag is het bewolkt en er zijn langdurige perioden met sneeuw. De wind is matig. Het wordt hooguit 0 graden. Ik wens u nog een fijne avond.